prachtig mooi werk. Prachtig mooi werk, je beleeft van alles. Leuke dingen, minder leuke dingen. Ik ben een beetje psycholoog, ik ben een beetje sociaal werker. En ja, je beleeft van alles, je beleeft van alles. Mr. Cab Driver. Mr. Cab Driver. Je doe ik het nog zo'n beetje. Ja. En het is, ja, ik ben toen mijn arm kwijtraken en dan, ja, dan zit thuis hoe daar en ik hier ben en dan bracht ik die naar de squallen. En dan nam ik een bakje koffie in een café en toen zei die café-eigenaar op een gegeven moment in de mij van, ik kan nooit mijn mensen kwijt dat ik muziek had, die stien en protten muziek. Café de Smalle Brug bestaat nog niet meer. Nou, er woont net een taxi komen uit in die tijd. Nou, dus ik die sneur jongens rijden. En dan zeiden ze, klaar jongen, dit bevalt u zo best. Of je niet nog tak een week bellen? Ja, ik zei, bel je maar, dat vind ik wel leuk. Dus zo is het eigenlijk geboren. Ja, en toen ik ben de kwartste keer neer van de ILT, Inspectie Leefomgeving en Transport, hier dat je in de Burg. Toen kwam mijn heer Herdehof, de inspecteur, en die zei, Bill, je bent aan het snorren. Ik zei, oh, wist ik veel wat snorren weer. Maar dat wie dus illegaal taxi rijden. Nou, ik zei, zeg maar wat ik daar moest. Nou ja, hij zei, dan moest een vakbekwaamheidsdiploma proberen te krijgen en dan moest taxi rijden. Oh yeah. One more time. Vorige week ging ik er nog in, die moest naar Wammelstad, die jongens. Nou, ik zie er een cd zien van Clayton Clearwater. Nou, die wie drummer en zanger, nou, hij raasde in die auto om, was het net weten, maar die jongen ging zo willen. En zijn kameraad, die kwam hem zuur. Ik zei, laat die jongen lekker uit zijn dag gaan. Nou, denk ik niet heel gek. En natuurlijk, ja, ik was minder leuke dingen in de auto, ja. Ik ben er 8 man niet meer kon staan een keer. Ik had een pistool op mijn kop hangen. Ik had een mes op mijn keel hangen. Nou, dat is al heel goed aanhouden. Nou, dan op dat moment kist hij mij omgaan. Maar ja, op een gegeven moment... toen die man eruit weer, dan zit de trilling aan zijn beleid in de auto. Maar ja, goed, ja, dat had er wel een beetje bij. Die arm. Ja, ik had toen een eigen bedrijfje, samen met nog een. En lastbedrijfje. En op een moment ik hier les van mijn arm en ik naar de dokter nou zei, beeld even een spierontspannend middel erin, dan is het om 12 uur is het weer door. Maar 2 uur later ik die op een kop. En ze konden niks vinden, toen zeiden ze mij van wat was het? Je bleef af naar huis. Nou, ik zei je mij naar huis sturen en dan gooi ik me voor de trein. Dus toen ben ik ziekenhuisbeleid en toen om mijn oren zien, toen was het hele schouder blauw, al je bloeduitstortings. En toen begon de alarmbellen te rinkelen. En toen bleek ik dat ik die streptokokkenbacterie, en dat is een vleesetende bacterie. En nou ja, zei maar de moe maagdoren week bij de huisarts en hoorde daar zijn maagdoren. Toen hingen ze me geopereerd. Ik ben net alleen mijn arm kwijt, maar ook mijn schouder. Daar had ik nog een prothese, want dan ligt het nog een beetje netjes. Niks wijs en niks likkie, dat kan ik niet. En ik bedoel dat ik in een zwembroek omsta. Nou ja, het is aan die kant krijgen, ben ik een rennende speer heb. Nou ja, dat is extra. Ik bedoel, het schuurt er net uit. Maar ja, de kerel erin zitten gaan, het helpt niks. Nee, het is nog een keer zei ik had het zelf ook net verkozen. Dat, ja, streptokokkenbacterie, ik ben hier van de eerste in Nederland. Dan steekt je wereld even behoorlijk op de kop. Maar in je arm valt dan soms niet eens op. Nee, maar ik heb in een hele loopbaan heb ik 1 keer op station in een hand. En mevrouw, u heeft maar 1 arm. Ik zei, ja mevrouw. Oh, dan ga ik toch liever met een andere taxi mee. Nou, prima. Dat kan ik me eigenlijk wel een beetje voorstellen, want ik zit ook wel eens bij je in een auto. Dan denk ik, god, die 2 handen ontstuwen. Nou, wel wat. Nu geef ik even, nou ja, weet ik hoe daar dan wel eens wat centen proberen te verdienen hier op station. Dit is de uitvalbasis, zeg maar, zei ze. En dan sneuren de jongens vrij, die jongens tonen die jongens. Dan staan we op het eiland. Collega's. Nou, dan kunnen we het gelukkig goed maar vinden.
Ja, dat moesten we nog zo leren, maar ja, doe maar. We drinken al niet meer. Maar ja, we gaan aan voor de kiezen houden, dat moet ik een paar zonder zoer blijven, toch? Alleen ik rook wel wat te vol. Nou, dan mag je in de auto net roken. Maar ja, daar hebben we spuitbusjes voor. Om dat te verdoezelen. En mijn sok waar, dan kun je mooi boeten doorstaan. Dat, Nou, goeie. Alles goed? Nou ja, dan kwam er even gewoon uit. Ja, drukte hier. Ja, taxi doen, heb je ook aan de reden? Ik ga hem altijd op. Nee, die hoort die had die middels bij me. Dat bij mij mensen hoest als er eigenlijk uit zonder hoort. Ja. En we worden wat keeler, dus dat valt dan ook niet meer op. En ik ga wel toch, ik moet maar een toepetje houden, maar ja, ik ga al een kunstgebied, ik ga al een kunstkoud en dan heb ik nog een toepetje, dan val ik haast uit elkaar, dan wordt een bouwpakket.